close-up look. There's that punch to the back from Song on Mandzukic, and you're just thinking, and Fink knows it, he's just going, what has my star player done? Σκόραρε και στα δύο προηγούμενα και τα μάτια του κυπέλλου. Είπα πρώτο στο πρωτάθλημα. Ναι, φυσικά. Εν τω μεταξύ έχουμε φάουλ από τον Τζιεουά και κόκκινη μόλις μπήκε πάνω στο Πινδόνι. Τζιεουά δεν έχει καταλάβει τι έγινε. Ίσως να μέτρησε λιγότερο από ένα λεπτό. Top die de keeper van AZ aanvallen. Wat voor een idiote stad. Het is er één. Nou heeft die keeper die vent ook flink te pakken. Die heeft hem fors geraakt. Maar waar deze idioot nou vandaan komt is me eerlijk gezegd een compleet raadsel. Maar als er ooit iemand voor zichzelf kan zorgen, dan is het wel de doelman van AZ. Die had geen hulp nodig van Supposter om deze jongen gestrekt te krijgen. En dan moet je toch echt van goede huizen komen. Maar het is natuurlijk bespottelijk en bezopen dat dit zomaar... White ball was required and there was that challenge on Beckham, and Beckham, wait a minute, he's taking another card out for Beckham. It's a red card for David Beckham. Oh no. So Beckham is out of the game. Er gibt ihm Rot! Das kann nicht sein. Das ist ein Skandal, diese Entscheidung. Das ist unglaublich!